Vrienden, ik kom net thuis. Ik kom net thuis. En ik zie even, ik kijk eventjes op telefoon naar de krant. En dan zie ik toch weer dat de AD, dat hinderlijke AD. Die altijd weer met van die klote stukjes komen. En in dit geval gaat het dus over iemand die ik toevallig goed ken. En dat gaat over Jan Smit. En dan staat er in de kop van het stuk, staat dan over de chaos bij FC Volendam. Want er is allemaal ruzie tussen de Raad van Commissaris en het bestuur en Wim Jonk en noem het allemaal maar op. Iedereen ligt met elkaar daar overhoop. En dan staat er als grote kop alleen maar Jan Smit. Die kan beter zingen dan dat hij een voetbalclub leidt. Of een voetbalclub besturen. En dat is zo'n kop alleen al. Weet je wel. Dan gaan ze dus even naar het dorp toe. Dan vinden ze dus een of andere mafketel. Die dat dan wil zeggen. Lekker negatief over Jan Smit. En boom, hup. En dan zetten we dat er groot in. Terwijl ik weet. Ik weet gewoon, Jan Smit. Vrienden, heeft Jantje Smit dit nodig? Jantje Smit was al financieel onafhankelijk toen Jantje nog Jantje was. Toen was Jantje al helemaal klaar met al zijn succes. En die Jantje, die gaat gewoon door, is Jan geworden. En Jan, die dacht, en die houdt echt met zijn hele wezel, met elke vezel, houdt hij van FC Volendam. Daar houdt Jan Smit van. En die Jan Smit, die dacht bij zichzelf, hoe krijg ik die kluppel? Hoe krijg ik die club? Ja, af en toe spreek ik me gewoon vanwege, omdat ik hier gewoon een beetje boos over ben. Hoe kan ik die club nou weer een beetje omhoog stuwen? En die heeft dus Wim Jonk benaderd en allerlei mensen benaderd om geld erin te stoppen. Zelf heeft hij waarschijnlijk ook nog allemaal geld in zitten en er staat dan garant voor weet ik veel wat. En ja, in plaats dat je nou zegt in Volendam, oh dankjewel Jan Smit. En trouwens, hij is de enige grote Volendammer op dit moment. Ja, vroeger had je nog de Cats bij Stem, weet ik veel. Nu is het gewoon Jan Smit, vaart ook een boot. Ja, Mark heen en weer, die heet ook de Jan Smit. Jan Smit is gewoon Volendam. En wees nou gewoon dolgelukkig als Volendam dat hij zich wil inzetten voor die club. Ja, en ga nou niet lopen zeuren en kwaken en doen en achterklappen. Het is allemaal jaloezie. Omdat het die jongen goed gaat. Die jongen heeft succes. En dan gaan we dus roddelen en noem maar op en vervelend doen. Hé, hey, jongens, ik Volendam. Ik hou van Volendam. Maar hou in godsnaam op.